Eindelijk is er dan een BMW M3 Touring en daar hebben de liefhebbers heel lang op moeten wachten. En dat is best opmerkelijk. Gaan we naar Audi heeft de RS4 alleen nog als Avant. Die hebben ze maar van één generatie als sedan geleverd. Zie je Mercedes AMG C63 rijden? 9 van de 10 keer is het ook een estate van de laatste generatie dan. Ja, en BMW? Ja, bij M zijn ze nooit zo van de Tourings geweest. Er zijn van de M5 2 generaties geweest die je als Touring kon krijgen. Van de M3 Touring is er ooit één gebouwd van de generatie E46 en daar bleef het bij, dat was een concept. En dan is er natuurlijk nog Alpina. Zolang er een BMW 3-serie Touring is, maken ze bij Alpina een hele dikke versie daarvan. En Alpina is een tijdje terug geleden ingelijfd bij de BMW Group. Dus waarom toch een BMW M3 Touring, terwijl er ook een Alpina B3 Touring is? Ja, om dat uit te zoeken, op het antwoord op die vraag te geven, heb ik een Alpina bij de M3 gehaald. De M3 heeft altijd de M4-neus en dat betekent dat je die opmerkelijke grill hebt, door sommigen ook wel varkensneus genoemd. En dat maakt die auto al meteen heel erg dik. Die neus is ook veel langer dan van de normale 3-serie. Ook langer dan de neus van de Alpina B3, die heeft de normale 3-serie neus. Ja, en het is nogal smaakgebonden. En ja, die hele M3 die hangt eigenlijk een beetje aan elkaar van de bling bling, maar hij is ook heel dik. Die kenmerkende toegenomen spoorbreedte van die BMW M-modellen, vooral achter zie je dat. En zeker als je erachter rijdt, dan zie je ja, die 4 stortkokers en zo'n enorme bak van die demper. En dan zie je die toegenomen spoorbreedte, 285 banden onder, want die M3 Touring is altijd een competition met X-Drive. Skirts eronder, natuurlijk hier in het voorscherm. Ja, het is echt een hele opvallende dikke powerstation, zoals eigenlijk ook de Audi RS'en dat tegenwoordig zijn geworden. En ik denk ook ja, dat daar wel een publiek voor is. Het publiek met geld wil laten zien van kijk, ik heb het allerdikste wat er is. Ja, het zijn een beetje showcars, ook dus als stationwagon. Dus ook de M3 Touring, ja, die barst gewoon uit zijn voegen van het vermogen, van het koppel. Het is eigenlijk al een beest om te zien en dan heb je nog niet eens gereden. Ja, en dan Alpina. Je kunt niet zeggen dat ze niet opzichtig zijn, maar het is allemaal wel een stuk beschaafder. En er zijn gewoon typische Alpina kenmerken die eigenlijk op die auto horen, vind ik. Dat is die lage voorspoiler en dan dat Alpina wat daaronder staat. Maar verder die normale 3-serie neus, dat zal misschien voor sommige mensen al de reden zijn om qua uiterlijk zeker de B3 boven de M3 te prefereren. Ja, en een Alpina, dan denk je ook altijd aan die typische Alpina stylingwielen. Het is niet standaard, dat is wel een optie, maar ja, heb jij ooit een Alpina zien rijden zonder deze wielen? Iedereen neemt gewoon deze wielen. En dan is er nog iets wat heel bijzonder is voor Alpina, dat zijn al die details. Dat zijn ook die banden, die Pirelli P Zero's, die zijn gehomologeerd voor Alpina. Er staat daarom ook al Alp op de wang. Echt speciaal voor die snelle stations. Deze auto gaat bijvoorbeeld 302 km per uur. Ja, dat moet natuurlijk allemaal goed gaan en dan moet je ook speciale banden hebben. En dan neem ik je nog mee naar nog een heel mooi fraai detail. Dat is dit kleine spoilertje. En waarvoor denk je dat dat is? Dat zorgt ervoor dat dit panoramadak er niet uitklapt als je harder dan 250 km per uur rijdt. Mooie details en ook weer de subtiliteit. Want in de basis is een Alpina B3 Touring een M340i X-Drive. Maar dan zonder de M-spiegels. Gewoon vrij normale spiegels. Ja, en dan heb je die striping op de zijkant. Ik weet nog niet of ik hem weg zou laten. Zonder vind ik eigenlijk ook wel iets hebben. En aan de achterzijde heb je 4 uitlaten. Maar ze zijn van veel bescheidener formaat dan die stortkokers van die M3. En ook die achterbumper weer. Je kan bij een M340i een soort diffuser in die achterbumper krijgen. Maar dat zit hier niet op. Ja, en dan heb je nog die Alpina plaatjes. Ze zijn vrij groot qua letter en qua typografie. Nou, misschien zou ik die ook wel weglaten. M3 Touring is echt een auto die je gewoon de hele tijd opfokt. En dat begint ook al met dat scherm met al die instelmogelijkheden. En dan ben je gewoon blij dat er een M1 en een M2 knop is op het stuur.
En daarmee kun je dus bepaalde instellingen configureren. Want als je dat telkens zo moet doen, ja, dan ben je de hele tijd aan het swipen. Nu staat die M1 op achterwielaandrijving en alles op fanatiek. M2 staat nu op heel veel op fanatiek, maar nog wel vierwielaandrijving. Nou, dat is het mooie van die M3 Touring, die X-Drive. Je kunt dus de vierwielaandrijving uitschakelen en alles naar achter gooien. En dan word je dus echt soms een hooligan. Tenminste, ik ben nogal gevoelig voor dat soort opgefokte auto's. Dan wil ik nog wel eens de hooligan gaan uithangen. Maar die M3, het hele verhaal van de M3, dat wordt eigenlijk verteld als je die motorkap openmaakt. Dan zie je niet alleen die veerpootbrug, maar dan zie je dus ook die verbinding van de veerpoten naar het front. Ja, en dan ligt die motor een soort ingeperst. Dat is die S58 motor, die M-motor. Dat is die 3 liter 6-cilinder met 2 turbo's. En die levert in de competition 510 pk. Hij heeft 650 Nm. Ja, en het is echt gewoon een beest die ook al gelijk als je hem start, ja, bijna hufterig klinkt, zou ik willen zeggen. En ja, als hij zo gas geeft, die bak, die achterafsautomaat is echt heel goed en die maakt hele snelle stappen. Als je trouwens in handmatige motors rijdt, dan moet je ook echt zelf schakelen. En dan is het echt bam, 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 gelijk weer naar die 7000 toeren. Doe je het niet, dan gaat hij in de begrenzer. Hij klinkt super indringend. Ja, deze auto die doet gewoon wel heel veel met je. En het is gewoon echt een hardcore stationwagon. Die neus, ja, die volgt zo snel die stuurbewegingen op. Hij gaat gelijk naar die binnenkant van de bocht. En dan kun je bijna niet bevatten dat je in een stationwagon rijdt op basis van een 3-serie. Het is gewoon echt een heel hardcore apparaat. En dat wisten we al van de M3 Competition Sedan. En dat wisten we van de M4. Maar nu in die stationwagon, dan lijkt dat toch iets aparts. Dat is toch een beetje die magie van die snelle stationwagons. Achterwielaandrijving nu alleen. Zo snel, jongen. 3,6 naar de 100. Maar die Alpina doet het in 3,7. En deze auto die weegt 840 kilo. Dan denk je, dat is veel. Maar die Alpina is nog eens 100 kilo zwaarder. Ja, en als je dan een kenner bent en alles van auto's weet en een liefhebber, jezelf een liefhebber noemt, dan weet je wat ik nu ga zeggen over het karakter van de Alpina. Maar ik ga eerst nog even over de details hebben. Ja, hele mooie stiksels natuurlijk. Je hebt leren bekleding, maar je hebt ook nog het speciale Lavellino leer. Nou, dat is typisch voor Alpina. En wat is Lavellino leer? Nou, dat is leer van koeien die leven op zo'n grote hoogte. Die hebben nog nooit een mug gezien, waar geen mug durft te komen. Daar leven die koeien. Die koeien hebben ook nooit prikkeldraad gezien. Nou, wil je dat leren, dan moet je nog een maandje langer wachten op je Alpina B3 Touring. Dan heb je 7 maanden leeftijd. En op deze 6 maanden. En dat klinkt bijna als heel weinig, hè, naar huidige maatstaven. Maar goed, die details. Ja, hier dat mooie Alpina logo op dat stuur met die inlaatkelken. Want ze zijn ooit begonnen met carburateurs in de jaren 60. En die krukkas. Ook wel lachen, ja, een krukkas. Echt een inlaatkelk. Echt iets van vroeger, van motoren. Want motoren is altijd wel het unieke geweest van Alpina's. Die hebben een hele andere motor. Dat geldt ook voor deze. Wat hebben ze nou gepakt voor die B3? Nou, de B3 is in de basis een M340i. De dikste normale 3-serie die je kunt krijgen. Nou, daar gaan andere turbo's op. En die turbo's die zijn van Tachyon. Dat is een Nederlands bedrijf. Dus er zit ook een Nederlandse touch aan zo'n Alpina altijd. En wat doet het nou met zo'n motor? Dit is de nieuwste versie en die heeft voor 2023 een update gekregen. Hij had 462 pk. Nou, nu heeft die motor 495 pk en daarmee heeft hij maar 15 pk minder dan die M3 Competition. Maar dan het koppel. Het kenmerk altijd van Alpina's. Die hebben heel veel koppel. Hoeveel koppel? 730 Nm. Dus dat is 80 Nm meer dan die M3. En ik zei het al, deze is een stuk zwaarder dan die M3. Maar hij is gewoon net zo snel van 0 naar 100 en hij is niet begrensd. Dat zei ik ook al over die banden en over dat dak. 302 km per uur. Maar in dat middengebied, dat is waarin een Alpina uitblinkt. Dat is echt
ongelooflijk. Dan is het eigenlijk gewoon net als bij een elektromotor in één keer om. Dan gaat hij gewoon bap. En dan heeft hij zo'n stuwkracht. Dat is waar een Alpina in uitblinkt. In heel veel koppel in het middengebied. Je gaat het niet eens echt bovenin halen. Deze auto is het eigenlijk nog zo, het is zo nieuw. Ik heb hem nog niet echt heel lang veel op zijn falie gegeven. Ik kan het gewoon niet over mijn hart verkrijgen. Maar dat is ook het mooie van een Alpina. In een Alpina heb je die neiging ook niet zo. Het is bijna weldadig comfortabel. Als die op comfort staat met die dempers op comfort, dan gaat hij echt zo mooi over de drempels. En dan kan je bijna niet bevatten dat dit een auto is die over de 300 kan lopen. Een compleet ander karakter dan die M3. En ja, welke is er nou fijner? Ja, in bochten is deze gewoon echt wel iets voelt hij zwaarder aan. Hij heeft meer rol om die lengteas. Hij gaat niet zo fanatiek met zijn neus naar de binnenkant van een bocht als de M3. Het is echt zo'n ander karakter. En ik moet zeggen, ja, voor mij, wat zou nou voor mij persoonlijk een goede auto zijn? Nou, ik denk voor mijn gezondheid de Alpina. Want ik ben, je zou het misschien niet zeggen, nogal een beetje een opgefokt type. En zo'n auto, die heeft dan invloed op mij. Dan ga ik soms die hooligan uithangen. Nou, dat heb ik dus in die Alpina echt totaal niet. Dan rij je gewoon heel rustig. Hop, ik ga over een drempel. Nou, ik voel het bijna niet. Bijna onbegrijpelijk dat dat zo comfortabel gaat. Dus voor mijn gezondheid zou misschien wel zo'n Alpina veel beter zijn. Dan zou ik veel minder last hebben van een hoge bloeddruk. En ik vind hem er mooier uitzien. Moeten we het nog over prijs hebben? Nou, zoals ik die Alpina hier rijd, kost die €160.000. Vreselijk veel geld. Maar die M3 X-Drive Competition Touring, die staat voor dik 174, zoals die daar staat. Dus ja, eigenlijk het antwoord op die vraag, waarom komt BMW met een M3 Touring? Nou, omdat het gewoon een totaal andere auto is dan die Alpina B3 Touring. En omdat een M3 Touring veel betere concurrent is van een RS4 en een Mercedes AMG C63 Estate dan een Alpina B3 Touring. Want zo'n Alpina, dat blijft gewoon echt een hele bijzondere, aparte auto.